Zo. Vet dat je weer kijkt. En dat was meteen al een hele vette ontmoeting. We komen hier net op Staverde aanrijden. En direct eigenlijk al een roedel herten met een grote gewijdrager erbij. We hoorden hem ook al even beurlen. Echt heel gaaf gezicht. De bronsttijd is langzaamaan echt aan het beginnen. En nou ja, zeker op dit soort plekken, als er veel herten lopen, dan is dat nu echt genieten. Dus we gaan snel verder op zoek naar meer. Ben benieuwd. Nou, net al de eerste bronsroedel gezien dus. Dat was echt een heel mooi gezicht. Een groot statig hert. Dat met zijn dames daar aan het rondlopen was door het weiland. En op een gegeven moment verdwenen ze dus heel snel ook weer het bos in. Maar wel nog eventjes flinke burrel toen hij het bos in rende. Nou, we gaan nu naar een stuk waar we ook altijd wel goede kans is op herten. Ik ben heel benieuwd. Je merkt al echt dat de brons een beetje op gang begint te komen. Temperaturen zijn wat gezakt. Het is weer lekker aan het afkoelen. En dat brengt die hert ook wel op gang. Wat later dan normaal, maar het komt nu echt. Dus ik ben heel benieuwd wat de avond nog gaat brengen. Super gaaf. Hier loopt dus een roedel van, ik denk ongeveer 60 kilometer. Met een aantal grote gewijdragers ertussen. En daar staan we al een hele tijd naar te kijken. En je ziet een van die gewijdragers, dat is echt het grote mannetje. Die loopt de hele tijd een beetje rondom zijn roedel te paraderen. Met nou, een beetje de hinders bij elkaar houden. En af en toe even een burrel eruit te gooien. Want er lopen meerdere andere mannetjes omheen. Die waarschijnlijk maar één doel hebben. En dat is paren met een van die vrouwtjes. En dan is het aan dat hert. Om dat zoveel mogelijk te proberen te voorkomen. Het is nog niet echt de actieve gevechten en dat ze echt achter elkaar aangaan. Het is wel echt een schitterend gezicht hier. Zo ontzettend gaaf. Je ziet ook de hele tijd dat mannetjes hier weer springen en dan weer op zoek gaan. Van hey, loopt er nog ergens concurrentie? Heel mooi schouwspel om te bekijken. Voor nu is het ook even mooi geweest, want het wordt te donker. Dus wij gaan er nu vandoor. En morgenochtend gaan we zeker terugkomen hier bij Staverde. Dan gaan we weer verder. Zo, goedemorgen, zijn we weer. Naar Staverde weer. Gisteravond een mooie avond gehad met al een paar keer een burnend hert, flinke roedelhert op een van de velden. En we gaan nu weer even ons geluk beproeven. Ik ben benieuwd wat er vanochtend staat, of er wat staat. En ik heb er zin in. Rustig nog vanochtend, maar we hadden net wel de mazzel dat vanuit de mist dat er een hinde met een kalfje en twee spitsers, dat die opeens ons heel erg tegemoet gerend kwam. We stonden ons mooi naar te kijken, kwam helemaal naar ons toe gerend. Op een gegeven moment ging het hekje over en de dekking in. Verder nog niet heel veel gezien, wel twee beurlende herten gehoord, maar het is nog relatief rustig. Maar wie weet, wat niet is, kan misschien nog komen. Thank you.
dus een roedel herten met een geweidrager erbij, die net al een paar keer een bubbel uitstoot. Je loopt toch een beetje door de bosjes te paraderen. Ontzettend gaaf gezicht. Af en toe zie je zo zo'n gewei voorbij komen. Echt kicken. Super vet. Wel bijzonder om te zien dat nu de wind die trekt wat aan en het wordt wat grauwer. En, dus je dan toch minder gaat zien. Heel misschien dat we nog even mazzel hebben, dat er nog een paar herten lopen ergens. Maar ik heb het vermoeden dat het mooiste wel af is nu. Nou, uiteindelijk niks meer gezien. Geen herten meer. Maar gelukkig nog wel vanochtend een en ander gezien. Gisteravond natuurlijk veel gezien. Dus wat dat betreft meer dan geslaagd weekendje zo. Je merkt wel dat de hertenbrons echt al een beetje op gang komt. Maar het is nog niet echt dat je zegt van nou, wat zijn het er al veel die lopen te beurlen op dit moment. Dat gaat nog wel komen de komende tijd. Nou, ik hoop in ieder geval dat jij het leuk vond om mee te kijken. Ik hoop ook dat je de volgende keer weer kijkt. Dan sowieso weer op zoek naar beurlende herten. En dan zie ik je de volgende keer weer. Tot dan. Doei doei.